paasdag. En we gaan nu 2 dagen met de boot voor het eerst dit jaar. En ook voor het eerst 2 dagen met onze Jeppe mee. Jeppe ligt hier nu lekker in de kuip op zo'n stukje gras. Hij is nu lekker relaxed. En hij ruikt van alles. Ja. Hij ziet van alles. Hij ziet van alles. Wij zien ook van alles. Hoe is het, Jeppe? Dat is goed, hè? Dat is goed, hè, maar even wat vertellen. Ik moet even wat vertellen. Jeppe, je mag ook wel even zeggen, lig je lekker te slapen, jongen. Dan heb je het goed gedaan, hè? Het is wel gezellig zo, hè, even weg met de boot. Heb je lekker voor ons bed liggen slapen. En lekker gerend daar en wandelen. En je hebt ongelooflijk veel gezien. Dat je ligt helemaal voor campus nu. En Roy? Poepen. Oh ja, 3 uur 's nachts moest hij even poepen, had hij bedacht. Want gisteravond had hij even overgeslagen. Toen dacht ik, dan doe ik het vannacht wel even. Dus dan moest Roy met plus 2 graden of zo. Dus het was wel koud. Nou, het stond niet zoveel wind, dus het viel wel mee. Ja. Er stond geen wind zelfs. Het was wel een mooie heldere nacht. Ja, het was een hele mooie heldere nacht. Dus dat is best mooi om even rondje te doen. Ja. Ja, ik had het niet willen missen. Nee. Dus in het vervolg moet je gewoon iedere keer als we weg zijn, 's nachts om 3 uur gaan poepen. Ja. Maar dat vind jij gewoon leuk. Ja. Dan ga ik de volgende keer er ook gewoon naast zitten. Te poepen. Ja. Dat is wel even takklatsjes meenemen. Ja. Nou. Grutte voor Jeppe en een liedje voor mij, van wie? Een grutte en ook tegen een grutte van Dij. Is die ook wel een rustig. Ik denk dat dit raad maar een beetje uitknippen, maar het is net al. Maar wel. Nou, je, daar is de Spannenburger geworden alweer. Nou, mooi zo even op de motor even uitproberen hoe het allemaal gaat. En dan wel dingen nog even wat anders moeten voor Jeppe aan boord. Nou, en dit was ook wel even genoeg. Want hij heeft het hartstikke goed gedaan. Maar er waren me heel veel indrukken voor hem. Nou ja, je ziet het, ja, we hebben helemaal niks aan hem nu. Voor de Pampus. Nou, dit weer dan even.